Ik ben Bert van Tienen, ik ben dirigent van Brassband Heist. Een orkest dat ik meer dan 10 jaar geleden zelf mee uit de grond heb gestampt. En we zijn ondertussen opgeklommen tot de kampioensafdeling. Waar dat we eigenlijk tot een goede middenmotor behoren tot op heden. En dit jaar ja, proberen wij met zoveel mogelijk eigen krachten, eigen muzikanten, een zo mooi mogelijk resultaat neer te zetten. De band is eigenlijk vrij snel opgeklommen. We hebben bij elke divisie hebben we 2 jaar gedaan. Derde, tweede, eerste. Dus op 7 jaar tijd zijn we eigenlijk in de hoogste kampioensdivisie aanbeland. En we zijn een beetje uitgegroeid tot een zeer regionaal of bijna dorpsgebonden orkest. Naar een orkest uitgegroeid dat toch muzikanten al kan aantrekken die van verder weg komen. De werken die ik het liefste uitvoer, zijn eigenlijk de werken die origineel voor Brassband geschreven zijn. Er worden heel veel transcripties gemaakt, uiteraard. Ehm, maar het is nog altijd heel leuk om originele brassbandmuziek te spelen. En dan met name dit jaar, het verplichte werk van Jan de Haan, is, ja, ik weet dat sommige in de muzikantenwereld er eerst een beetje twijfelachtig tegenover stonden. Maar het is prachtige muziek en het is klaar en duidelijk. Het is geen effectzoekerij. Uh, het is gewoon moeilijk en solistisch moeilijk. Qua samenspel, ritmiek, articulatie, allemaal moeilijk. En als de verschillende elementen allemaal samenvallen, is het echt wel een prachtig stuk muziek. De componist van het verplichte werk is vandaag aanwezig in de zaal. Heel fijn dat Jan aanwezig is. Ik ken hem persoonlijk een beetje en is een heel aangename kerel, prachtige componist. Maar op zich brengt dat geen extra druk mee. Ik denk dat elke dirigent zijn weg zoekt in zijn muziekwerk en probeert zijn eigen stijl erin te vinden. Elke band legt zijn accenten anders en probeert er een eigenheid aan te geven. Elk orkest klinkt anders. Dus ik kan alleen maar hopen dat hij van 8 mooie uitvoeringen kan genieten.